Hallo iedereen, van harte welkom op mijn YouTube kanaal en vet dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Horizon Forbidden West. En Erend gaat uiteraard weer precies door mijn intro heen blaren. Het is aflevering 26, we staan in de basis en ik heb met Gaia gesproken aan het einde van de vorige aflevering. We hebben Poseidon teruggehaald uit Las Vegas en ik wilde zeggen geactiveerd in Gaia. We moeten er nu nog eentje doen, genaamd Hephaestus, maar het allereerste wat we moeten doen is praten met Beta. Praten met de kloon van Aloy, kijken hoe ze er inmiddels tegen de situatie aankijkt, wat we van haar kunnen leren, etcetera, etcetera. Als je zin hebt in de aflevering, laat sowieso die like achter. Vergeet niet te abonneren mocht je nieuw zijn. Zet je belletje aan, zodat je niks van de aflevering of uploads mist. En wil je mijn kanaal extra supporten, word dan snel een kanaallid. Je krijgt unieke voordelen, een badge bij je naam en dat steunt mijn kanaal enorm. Holograms. Gaia, I thought you said the data here was lost. I was able to repurpose the equipment to store the data you have acquired in your travels. Wat vet. Dus al die datapunten, die zet ze hier neer. Als een soort database. It's a shuttle. Like the one I blew up at Far Zenith's launch facility. Varl seemed pretty interested in space travel. I guess he wanted a keepsake. WC's en zo. Het is wel echt een coole basis hoor. We hebben hier nog eentje. Dat is deze kamer. Hij ziet de updates bij de kamer. There's a lot of equipment in here. Ah, Gaia? kijk. What was all this for? This room was designed for management of the facility's vast seed banks. From here, control center operatives would have monitored new crop rotations into the automated farmlands, now known as Plainsong. I see. I've been tackling the design of the Ag Lab. Place is gonna have a lot of seed stock to work with. According to this My console, favorite? Sample thousands of 626. plant samples. Calotropis Stored deep within the gigantea. facility. I could The ask crown Gaia about flower. that the next time I talk to her. We used to have one in our backyard. Butterflies always fluttering around. Every morning, August would run out there to check under the leaves. See if any caterpillars turned into chrysalises. Now, I'd like to imagine... Huh. Looks like someone's rearranged stuff in here. Aloy, I see you found your room. Your companions thought you would appreciate a private space of your own. That was thoughtful of them. Wat lief inderdaad. This is the rite of passage that Vashav gave me at the embassy. I liked him. He seemed like a good man. I think he was really looking forward to going home. My old spear. Rust helped me make it. When I finished my training. Feels like so long ago now. Ik zeg dat wel, ja, als we het hebben over Rust. Wat een legend was dat, joh. I've been carrying Elizabeth's pendant with me for months. But since we're gonna stay a while, I think I'll keep it here, where it'll be safe. Better see what Beta and Varl are up to first. It sounded important. Hi! Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. She found that recording from the data on your focus. She's been watching it a lot. I think it helps calm her. You know, I used to watch this a lot too. Whenever I wanted to take my mind off things. Daddy sure does love his little big...
But there's something you need to tell me? While you were gone, I came down here to check on her. Then we started talking. Right, Beta? She's been thinking about how to capture Hephaestus, studying the data Gaia gave her. But we started talking about some other stuff. You know, just getting to know each other, right? And then she told me that one of the Zeniths might be different from the others. Tilda. You saw her at the Hades Proving Lab. Go on. On the way to Earth, the Zeniths never showed their faces. My servitor caretaker referred to them as my benefactors, and promised I'd meet them someday, when I had learned enough. And then, one day, a data channel opened in my training interface. In it, Tilda was waiting for me, in a virtual replica of a house on a cliff overlooking the ocean. It was beautiful. She showed me paintings, books, media files. We met there in secret many times. But a few months later, it stopped. Can you tell us why, Beta? I found some data about Tilda at the Hades Proving Lab. I think she was the liaison between Far Zenith and Zero Dawn. She knew Elizabeth Sobek, that's for sure. Maybe that's why she reached out to you? What else can you tell us about Tilda? She liked to talk about her paintings. What about herself? Did she ever talk about her life on Earth, how she joined the Zeniths, something like that? She never said much about herself, and she hated it when I asked too many questions. But I think, back on Earth, she was an expert programmer, given that she built a data channel the other Zeniths couldn't detect. Is there anything else about her that we might be able to use to our advantage? She was the first real person who ever bothered to speak to me. I wasn't really assessing her for strengths and weaknesses. Gaat ze zo doen? You said that Tilda reached out to you using a data channel? It appeared in my training interface as another assignment. When I opened it, there were a series of intermittent glitches. I realized they formed a transpositional cipher. Instructions on how to open up a new virtual space. When I entered it, my training interface disappeared. Instead of the usual holographic teachers and files, I was in a perfect recreation of her home. And you're sure the other Zeniths never knew about it? To them, it looked like I was still in training, toiling away, alone. So this secret virtual space looked like a house with an ocean view? I could see whitecaps and hear waves crashing on rocks below. And there were gulls crying outside. Inside, Tilda had frames that showed off her favorite paintings, changing at intervals to match the light. There was an armchair she liked. She'd sit there and gaze outside while I looked through her things. We spent hours in that house. I never wanted to leave. Wat nou als Tilda de familie is van Elizabeth Sobek? You said Tilda showed you paintings and let you access media files? Every time we met, she showed me a new painting. I think she was Dutch. All of her favorite pieces were from their golden age in the 1600s. Portraits, allegories, ships at sea. She had so many. It didn't interest you? I liked her media portal. It had so much more than my training interface. Clips, shows, holos. My favorite was this one called Second Time Around, about a family whose kid comes back after disappearing during the Hot Zone crisis. Right, but did this portal have anything about the Zeniths themselves? Anything we could use? No.
Any information about them was redacted. Alright. Ik vind het wel interessant dat Tilda blijkbaar Nederlands was. So Tilda set up a secret virtual space where she could talk to you, a house on a cliff. Then later, she cut you off. But other than the fact that Tilda knew Elizabeth, you don't know why she did those things? I don't! Okay? I thought of every possible reason that would make her leave, but whatever I did wrong, I don't know what it is. When I finally met the others, she ignored me. Acted like the data channel never existed. None of this even matters. Tilda's the same as the others. It won't help us defeat them. Okay. Let's leave it at that then. Af en toe heeft ze zo'n emotionele inzinking. En dan is alles negatief en pessimistisch. What's wrong? I'm trying, Varl. But she is tough to take. I'm out there in the wilds, risking my life every day, and all she can do is hide in there and tell us how hopeless it all is. I'm sorry, she's had a rough time, but she is really not helping right now. You always seem to be on top of everything, so I sometimes forget about what you've been through. I mean, it wasn't that long ago you were so banged up you couldn't even walk. About that. When I pulled you out of the water back near the proving lab, you were muttering Rost's name. You never talk about him. But he raised you, trained you. You must miss him a lot. Of course I do. But I don't have time to think about that now. I need to get back out there. Okay. I'll keep working with Beta. Gaia says she knows a lot about Zero Dawn. And maybe she just needs some time to adjust, and then she can help us with Hephaestus. Sure. But I won't hold my breath. Lastig, deze dingen. Zaadjes uit het verleden is in ieder geval wel de quest die nu aanstaat. Voorheen was die opgeschort. We moesten het eerst in deze volgorde doen, de Zandzee. We gaan dus nu echt naar Demeter. It's a little loud, Aaron. Die gozer zit zo hard muziek te luisteren. What a beauty. Kijk deze wereld ook. Met die machines daar ook in de achtergrond. Het is zo groot allemaal. Je kan ook overal heen, dat is nog debieler. Laten we eens even kijken. Dat is helemaal mooi. Dat is voor de story mission waar we heen moeten. We zijn al heel erg in de buurt geweest. Omdat ik destijds helemaal bij het bolwerk ben geweest. Dus we zijn eigenlijk via het noorden zijn we daar destijds al een keertje heen getrokken. Super cool. Dit is trouwens een hele grote stad. En als je die aanzet, dan kunnen we daar misschien eindelijk een keer heen. Een stad zo groot als bijvoorbeeld een Vlaklied. Alleen hebben we dit nog nooit ontdekt. Het heet de Verzengende Speer. Echt waar, de Nederlandse vertalingen zijn het meest cringe in de hele game. Maar het is wel echt cool. Dus ja, laten we dat doen, jongens. Ik heb alleen nog steeds geen rijdier, dus ik zal alles te voet moeten doen. Of gewoon opnieuw een rijdier zien te fixen. Hey, zijn dat vijanden? Nee, het zijn gelukkig geen vijanden. This will make a good dive. Middernachtbloesem.
Alright. En dan heb je daar dus dat gigantische dorp. Of tenminste dorp. Het is een stad. Het is echt gewoon heel erg groot. Dus het is een stad. En als we daar dan voorbij zijn, dan heb je dus daarachter het kustgebied. Want we hebben daar destijds een talnek in een soort regenachtige oerwoud verslagen. Dat kan ik me nog herinneren. Dus het is echt heel chill dat we daar dan gewoon naartoe kunnen reizen. En dan kunnen we later de rest van de gebieden in kaart brengen. Het is echt heel groot. Maar wel nice om te doen. Laten we dat kampvuur pakken. En dan naar de stad gaan. Going down. Het is zo overweldigend groot. Als je hier gaat stilstaan en je ziet waar we heen moeten. De verzengelde speer. Ja, damn, ouwe. We moeten daar gaan praten met een persoon die heet Lirokke. Lirokke. Het is gewoon vet. Het ziet er gewoon echt cool uit. Ze hebben dit of allemaal neergezet om zich te beschermen tegen de machines. Of het is een oud satellietpark of zo. Ik weet het oprecht niet waar ik naar kijk. Maar het ziet er oprecht indrukwekkend uit zo in die woestijn. We gaan er ook gewoon heen. Parachute erbij. En ik ben benieuwd. Dit is een dorp zo groot als Vlaklied ook was. En de andere dorpen die we tot nu toe hebben getrotseerd. Shit, man. This looks amazing. Het ziet er vooral indrukwekkend uit, omdat je ook niet weet of het vijandig of vriendschappelijk is. Alleen aangezien we dat toch moeten praten, verwacht ik dat dit bondgenoten zijn. Wat een dorp, joh. Holy shit. En die zullen uiteraard ook allemaal sidequests zijn. Ik zie inderdaad groene uitroeptekens. Ik zie hier ook zo'n vechtkuil. Dat zullen we ook wel een challenge hebben. Oh, daar moeten we ook specifiek met hem gaan praten. In de vechtkuil. Dan hebben we hier een kampvuur, denk ik. Ja. Top. Dan hebben we in ieder geval een autosave. Of een quicksave kan ik het beter noemen. Moeten we hier inderdaad met hem gaan praten? Wie is Lorika? Nee, hij is daar. Denk ik. Het is een groot dorp in ieder geval, man. Ik kan hier verschillende soorten voedsel halen. Maar eigenlijk elke NPC in dit dorp. Want hier kan je dat spelletje spelen, hè? Machineslag. Hier is toevallig een vraagteken. Hier is ook vraagteken, sidequest. Oh, ontmoet Jetaka. Er staat blijkbaar nog een ander objective aan. Want dit is volgens mij main story. Welke missie is dat aan? Nee, er staat niet main story aan. Het is een random extra missie. Die aanstaat. Maar welke het is? Geen idee. Is het een klusje? Geen idee wat er aan staat. Maar goed, de missie staat aan. Maar al die NPC's die hier zijn. Jagers. Why would the wound give less water? These rations barely get us through the day, Commander. Oké. Our children are thirsty. Ja, maar je hebt jagers en je hebt gasten met outfits. Jullie fixers, die verkopen dus nieuwe outfits. Holy shit, dit ziet er vet uit. Ik moet je zeggen, ik vind dit er echt vet uitzien. Alleen dan hebben we dus wel ten naakt kleding aan. En in hoeverre is dat slim?
Er moet dus ook nog een handelaar zijn met wapens. En aangezien het dus een nieuw dorp is... Hier is dat. Aangezien het een nieuw dorp is... verkoopt hij hoogstwaarschijnlijk wapens die we nog niet hebben. Dus we nemen dit mee. Yes. Dit mee. Metaalbot. Dit mee. Machinespier. Dat moet je vaak gebruiken. Om dingen te upgraden. En we nemen bestjes mee. Op het op. Ze verkoopt. Een fluisterjagersboog. Vrieskrijgerboog, maar die hebben we volgens mij al. Een melee krijgersboog. Touwwerpers. Een plasma pijlknaller. Oké. Die shredders zijn ook wel nice. Oh, wacht even. Ze verkoopt ook meer. Kijk, dit is het betere werk. Dit ziet eruit als een goede boog, man. Mijn eerste paarse boog zou dat gaan zijn. Jagersboog. Ja, dus en veel breukschade en gif. Oké. En een katapult. Shit. Ik denk dat ik maar gewoon ga kopen. Alright jongens, ik heb eventjes wat nieuwe wapens gekocht. Maar die nieuwe wapens gaan we niet nu instellen, want dat kost een beetje veel tijd. Dat doen we dan gewoon in de volgende aflevering en dan zorg ik dat ze gewoon helemaal ready zijn. Misschien wat upgrades hebben gehad. En los daarvan misschien ook ja, wat betere wapenveren erin. Maar nu, ik was er dus achter dat de missie die geselecteerd stond was de vechtkuil. Daarin heb ik geen interesse om een vechtkuil nu te gaan doen. En hier is dus een sidequest die gewoon al verder ging. Dat is deze guy, die kennen we al. Dit gaat over die waternood. We hebben al een keer een ander dorp geholpen in de woestijn. En dat is volgens mij een van deze guys. Eerst even nog kijken daarboven bij gezichtsverf. En dan kunnen we die sidequest vervolgen. En gaan we verder afdalen. Of nou ja, afdalen. We gaan verder afreizen naar het westen, het verboden westen. Om ook de story te vervolgen. We gaan ook richting Demeter. Zo, kijk hoe die tattoos worden gedaan. Holy shit. You wanted to speak to me? The name's Zalka. Have you heard from up north? From Bleeding Mark? I'm guessing that's a place. One of the desert's villages. They send their yield of ash blood so the Bereka over there can mark the skin of our soldiers. But it's been a long time since the last supply run. Too long. If you think something happened to them, can't you send someone to go check? Were it up to me. But with everyone fuming about our water rations, the commander can't spare any soldiers. Ga kijken in Bloedmerk. You mentioned the village up north sends some supplies to the capital. Ash blood? It's a crimson stone that we grind into powder for our ink. Bleeding Mark has the largest supply. Our soldiers there gather and deliver it to us, in exchange for their water rations. Die for water. Everyone in the clan depends on the wound in the sand for their water. Capital and outlying village alike. But the last delivery of ash blood was weeks ago. Our supply is running low. So must be their water. My face paint will strike fear in your enemies. Take a look. Ja, hij heeft dus ook gezichtsverf. Maar ik was er door wat patronen heen gegaan. Ze hebben vaak gewoon dezelfde patronen. Het is niet dat hij opeens andere patronen kan fixen. Dus we houden het gewoon bij deze. It's okay. If I'm out that way, I can look in on the village. Find out what's the delay. You have my thanks. Head north to a ruin where the desert meets the mountains. That's Bleeding Mark. Ask for Kentok or Natika there. They'll know what's going on. De Zondvloed. Nou, dat is een nieuwe extra missie. Prima. Alsof we nog niet genoeg extra missies hadden. Deze guy wordt getatoeëerd. Lekker man. Hoppa, en dan gaan we even praten met deze schap. Die we inderdaad nog kennen van de waternood. Why put guards around the wound? You can't just take away our water! The wound gives less water. Our rations adjust. What's going on? We know the way of the desert!
What's stopping us from taking what we want and Anyone else want to complain? We're the Desert Clan. We survive with what we have. Your, commander's not much for hand-holding. That is not our way. Even less so in her case. Shall we? Sure. Can't wait. Wat ik me afvraag bij deze gasten is, zijn het nou tattoos of is het verf? Want ik zie die andere guy net getatoeëerd worden. Draka's not the only one with harsh words for your commander. The desert has bred survival into our clan's blood. We spit at death and charge into battle. Maybe a little too eagerly. Dat is lekker een steile helling, hoor. Your reputation has grown since I saw you last. Aloy zegt ook gewoon niks terug. Hé, wat is daar dan? Koud watertank. Huh? You took down the bulwark, defended the grove, and saved the life of our chief. Wacht even, dus het is een woestijnstad gebouwd op een koud watertank. What do you need? You will find out soon enough. So, this is the Outlander that bested Regalla. And now she conspires with the dissident Draka. Demanding water does not make one a dissident, Yara. Doesn't make Draka a commander either. You should advise him of that. Jataka said you needed help. Did he now? Aloy has a unique insight into the ways of the Old Ones. She might be able to fix this before it gets out of hand. Get to the point. What is Jataka talking about? There is no water. What do you mean? I mean the wound in the sand, that which provides the clan with the water we need to survive, is completely dry. This water source. Jataka said it's somehow related to the Old Ones? From what we can tell, whatever water we take, it restores on its own. Over time. A few weeks ago, it stopped. I ordered rationing, searched for other viable sources. Oh my god. But everything else nearby is tainted one way Ik heb Las Vegas leeg laten lopen. Why the secrecy? Keeping your people in the dark seems to be making things worse. If the clan knew, my command would be challenged. There's no water and you're worrying about keeping your command? Think what you want. Between the machines, the storms, and Regalla's uprising, I'm the only thing keeping this clan from falling apart. Het eerste wat ik denk, en ik kan het fout hebben, maar ik heb Las Vegas leeg laten lopen. En wat nou als die stad, omdat die vol was gelopen met water, een oneindige source was voor dit dorp? Want het ligt best dichtbij, in dezelfde woestijn. Oh my god. Draka said your clan won't touch Regalla. Her grudge is with Chief Hekarro, not me. And I plan to keep it that way, so her troops don't turn on my clan. Besides, if she defeats Hekarro, she deserves to rule. That's the way of the tribe. This water source. Jataka said it's somehow related to the Old Ones? From what we can... a few weeks ago, but everything else... But why this... If the clan... There's no... Think what you want. I'm the only thing... Draka's people sacrificed a lot to get that water. He thinks you're hoarding it for yourself. The perfect excuse to challenge my command. Like he's always wanted. Of course he makes it sound very noble. That he only cares about his thirsty people. But all he really wants is to be in charge. And if he was, he'd face the exact same problem I have. There is simply not enough water to go around. Maar waarom woon je dan in de woestijn? Ik snap dat het een cultuur is. Ik snap dat het jullie way of living is. Hè? Jullie zijn de woestijnstam. Maar misschien moet je niet zo eigenwijs zijn en even verplaatsen naar een plek waar wel water is. So how are you going to deal with not having any water? Ration what little we have. Buy time to fix the wound. And in the meantime, people die of thirst? Every corpse weighs on me. That is what it means to be a commander. What matters is that the clan survives, as a whole. I can't promise anything. But if this wound was built by the Old Ones, I might be able to fix it.
How exactly do you intend to do that? Just show her the wound, Yara. Very well. You can tell me when we get there. After you. The wound in the sand is this way. Ja, ze is heel aardig inderdaad. Even iets anders. Als dit hele dorp dan zo'n waternota heeft en is allemaal problemen en zo. Waarom staan die gasten dan oneindig te vechten in de woestijn? Als je weet dat er een watertekort is. I was born amongst the Nora, as far east as you are west. I've heard of your people. They say only those who are exiled leave your lands. There are exceptions. What business does a Nora exception have in the West? Believe it or not, to help people, even the ones who don't want it. Sounds like a difficult path. Op zich. Want we komen wel meer eigenwijze mensen zoals jou tegen, hoor. The Wound. Waar zal deze stad op gebouwd zijn? Ik zei al, het lijkt op een satellietpark of zo. Maar het zou ook heel goed natuurlijk waterschappen kunnen zijn van de oude mensen, weet je wel, de oude mensheid. Of riolering of zo, geen idee. Dat die gasten gewoon rioleringswater drinken. The wound in the sand. Definitely built by the old ones. Focus should show me more. Pipes leading outside the settlement. Zonne-energieopslag. A trail. Volg de leiding. Guys. Het stond in verbinding met... Het is een zonne-energiepark. Het waren allemaal zonne-energiepanels. We've tried going down there, but it's too narrow for anyone to reach the bottom. Where are you going? I think I can lead us to where the water comes from. Or used to. How? Doesn't matter. What matters is that the wound is fixed and my people survive. Ja, nou, hou je bek dan. Inderdaad, dat zijn gewoon zonne-energiepanelen, jongens. Wow, kijk al die beesten opeens in de achtergrond. Dat was net niet. Daar. Wat zijn het, Ravagers? Of zijn het Scrappers? Won't do much here. Scrappers zijn kleintjes. I should be able to turn off my focus for a while. I can follow the pipe's general direction now. I can always check the trail with my focus. Make sure I'm still on track. Machines. Ja, no shit, Sherlock. Ik ben heel benieuwd waar het nou uiteindelijk naartoe leidt. Oh jee. Ik denk dat we hier wel moeten vechten. Dit zijn die Glinthawks, of niet? Is te ver weg nog. Those flowers. The ground's wet too. The vein must have leaked here. Not enough to be the cause of the missing water, but enough for these plants to grow. Ja, er is een kleine oase We're on the right hier. track. You see all that from a patch of wet sand? Yep. Ik vind het zo mooi hoe Aloy de primitief denkende stammen zo lullig laat voelen. Ze lijkt net een soort supermensch of zo. Maar ze heeft gewoon een focus. Oh, Sunwing, dat was het. Grijphaakpunt, prima. En de Sunwing kan erg slecht tegen ijswater, zie ik. Ik heb verder niet echt iets wat werkt voor ijswater. Oh, het is opeens heel donker. Ja, hoeft ze niet per se aan te vallen trouwens. Its wings look like they can catch the sunlight. I'm like a fast flyer too. I could use a hand. Ja, maar sinds wanneer gebruikt dan Sunwing plasmawapens of is het altijd al?
En dan die erachteraan. There goes the piece. It's wounded. Oh shit. Hey. Doeg. Dat is 1. Dit is wel een beetje kloten, want ik had namelijk zo'n punt waarop ik kon schieten. Maar die kan ik nu niet meer raken. Boom, 124. Ja. Gaat-ie. Staartje. Boom. Wow, hij stortte neer. Dat was vet. Dat was vet. Dat is heel nice. Dank u. Dit hebben we ervan afgeschoten. Nee, kijk, weet je, ik heb dit lang niet gespeeld, dus je komt weer machines tegen en je moet even helemaal erachter komen van wat ook weer het best werkt. En ja, wat de beste tactiek is om bepaalde machines neer te halen. Want je wilt die onderdelen wel gewoon hebben en je wilt natuurlijk ook gewoon beter worden. Ik gebruik natuurlijk verschillende, ja... It looks like the metal from the wound. Ja, die is nice. Ik gebruik natuurlijk verschillende soorten wapens. Maar niet alles werkt even goed. Die kunnen we ook even doen. Zo. En dit is allemaal wel oké. The desert kills. But it also surprises. Pipe goes past that ridge. We're gonna have to do some climbing. Nothing we can't handle, I'm sure. Useful for making dyes. Oh, jee. And a very dead soldier. Is it one of yours? I need to take a closer look. We need to get rid of the machines snout. first. Follow my lead. Ja, die grapjes die kunnen niet goed tegen vuur en ijswater. Oké, dus ik selecteer die even. Nog een spike snout. Maar hier loopt gewoon een white maw. De white maw is echt een enorm gassie. Bijna een nijlpaard. Daarachter ook nog een white maw. En hier die lijk. Spike snout kan niet tegen. Nou, dit is dus de white man die zich ermee gaat bemoeien. Daar hebben we niet zo zin in. Oh shit, hij zuigt ons. Hij zuigt ons. Doeg.
Weet hij wat ik ben? Nee. En hij kan niet tegen... ijswater. Ik zeg ijswater, maar dat is zuiveringswater. Komt u maar, jongen. Oh, dit vindt hij helemaal niet chill. Kijk. Lekker, ouwe. Dan lag hier ook nog een spikesnoot. Dit is top. Dit is top. Dit is top. En er was nog een andere spikesnoot ook. Heb ik iets met zuiveringswater? Nee, ik heb alleen maar vallen met zuiveringswater. Ik ga er gewoon nog één neerzetten dan. Oh, 534. Ik schoot die pijl in zijn oog. Kom maar, loop maar over die val heen. En klaar. Oeh. Zo kan je ze dus verslaan. Kijk, we moesten ze dus wel neerhalen. Waarom? Er ligt hier een lijk. En dat lijk kan je gewoon letterlijk niet onderzoeken. Als de beesten niet dood zijn, die machines niet dood zijn, want anders blijft ze natuurlijk maar lastig vallen. Here I come. You know him? That is one of Draka's men. I will cut off that dissident's head and feed it to the vultures if he had anything to do with... We don't know what happened here yet. And we still have a trail to follow. Lead the way. Moet zij ook niet de ogen uitkijken als ze mij zo heen en weer ziet slingeren met dat touw en dan een of andere technologie schild ziet pakken om weg te zweven? Barely a lick's worth. But there are no streams in this area. These anchors. That soldier must have used them to get up this cliff. He must have been going back to Arrowhand when those machines Ik got zie him. geen pijp meer. Oh, die pijp is onder ons. We'll find out soon enough. Je ziet gewoon dat ze die Decima engine hebben gebruikt. Omdat het gebergte lijkt zo erg ook op Death Stranding. Would this green channel fetch a price? Death Stranding is tot stand gekomen omdat Hideo Kojima de engine wilde gebruiken van Guerrilla. The problem. I'm gonna need my focus. Oh, het is zo oud. That weapon. Looks like Draka's man tried to pry this open. Ja. He didn't know what he was doing. En hij is verneukt. And now the water's not going where it's supposed to. This must be the pipe that connects to Scalding or ignorance. Maybe if I follow that main pipe, I'll find something useful.
gonna do anything. Kan ik nog een soort sprong maken? Ja, kijk. What do you need me to do? Just, stay here. Let me know if anything changes. I'm gonna take a look around. A valve. That might help. Hey! It stopped leaking. It looks like that stopped the water flow. Now I just need to find a way to get it to Scalding Spear. Zo. Oud sculptuur, oud metalen oog. Alles pakken, let's go. That's the same type of machinery we found outside. Only this one's not leaking. Maybe it can help me switch the water flow. Sounds like the water's switched. Gotta open the valve upstairs. Get that water circulating. Maar jongens, dit is zo oud allemaal. Het heeft allemaal metaalmoeheid en shit. Het ziet er echt niet heel bijzonder uit. Wat, kunnen we die sprong maken überhaupt? Ja, kijk. Oh, dan moet ik deze zeker weer doen. The system switched back. Couldn't hold the water pressure. It's I need leaking to find again. a way up to that valve. Whatever you did, undo it. Better close that up again. The leaks disappeared. Making progress. Is it done? Not yet. I'm working on it. The water's still leaking. Gotta try something else. Looks like you stopped the leak. Okay, good. Sounds like the water's switched. Gotta open the valve upstairs. Get that water circulating. Sounds like that did something. Aloy, I can hear water in the room again. Anything leaking? Not that I can see. Let's hope that means my plan worked. Dat hoop ik ook, ja. That should do it. This will return water to Scalding Spear? Checking the wound is the only way to be sure. Draka knew what would happen if the capital was left without water. But he didn't care! All he wanted was to cause a crisis so he could challenge my command. We don't know that for sure. Meet me back at the wound when you can. Please. To make sure the water will flow. I will. Don't do anything rash about Draka. Only an upstart acts rashly. A commander bides her time. Hey. The desert was kind to lead you to us. Things are about to get ugly between Draka and Yara. Maybe I can head it off. Je kan zeg maar ook gewoon zeggen, hey, bedankt Aloy, thanks.
Met dit prachtige uitzicht. Want kijk deze belachelijke graphics nou. What the fuck, ouwe. Maar de aflevering eindigt. Ik hoop dat jullie hebben genoten. En de volgende part weer bij zijn. Dit was aflevering 26. En ja, de volgende aflevering wil ik dus deze grote sidequest van de woestijn afronden. En daarbij verder naar het westen reizen om dan dus naar Demeter te gaan. De volgende story mission. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het liken en tot de volgende video.